Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Beste kijkers, het is weer zoiets. Het programma Aanpoten. Ik ben weer te gast bij Limburg Plant, bij Diana en Henry. Maar van het poten dokken ze het van in de rug. Jongens. Ik ga eens kijken of er andere oplossingen zijn. We gaan hier even snel op zoek naar Diana. Och, daar is het al. Goedemorgen, Goedemorgen, Diana. Als ze nu niet zo'n groen vingers hebt, waar duist ze dan? Dan schakelt ze een hovenier in, Ton. Een hovenier? Een hoveniersbedrijf, ja. En die leggen dicht de tuin aan. En die maken ook een tekening. Die komen bij dich kijken en zien precies van, oh, dat en dat en dat past in die tuin. Ja, maar dat hebben ze heel grote hoveniersbedrijven, dat hebben ze ook kleinere. Ja, want klopt. als ze de kleinere hebt, neem ik aan dat er een goede koper is. Kent ze beter misschien eens even aan de hovenier zelf vragen? Oh, kijk, beter kan het niet uitkomen dan. Die mensen daar? Ja. Goedemorgen. Goeiedag. Hoi, Tom. hallo. Arno. Hallo, Mitch. Hoi. Jongens, ik wil me in de tuin aan gaan liggen, maar ik heb niet zo'n groen vingers. Ik heb het geprobeerd, pijn in de rug en alle ken. Kunnen we dat dan doen? Ja, ik kan dus altijd bellen om even langs te komen. Hè. Kom misschien wat we voor u kunnen betekenen. En wie moet je me dat voorstellen? Maak ik hier hem zo wegen wil hebben of zo? Jazeker, dan als we ons even kijken wat de gewensen allemaal zijn. En wat je ja, in ieder geval zeker waar wilt hebben en zeker niet in de tuin. Hoe zit je nu met bezig? We zijn nu met de tuin in Maasbracht bezig. En dat hebben we al grotendeels aangelegd. En er zijn nog een paar dingen wat afgewerkt moeten worden. En ja, dan hebben we eigenlijk alle dingen we dan gebruikt. We hebben een gedeelte gras gebruikt, we hebben een gedeelte bestrooting gebruikt. Bomen, hagen, we hebben toch wel van allerlei onderdelen erin verwerkt. En zal ik dan kunnen komen kijken even? Ja, zeker, dat kan. Maar ja, geen probleem. Kan ik met rijden dadelijk? Ja, is me goed, prima. Laat je even de spullen in. Zie je het aan, hè? Ja, verlaai die spullen in en dan gaan we even goed erin. Jazeker, prima, dat doen we wel. Goed. En heb ze nu alles bijeen? Ja, ik denk het wel, ja. Ik heb al een deel met de aanhanger klaar gezet, dus ik kan even nakijken of alles erbij heb, maar dat komt wel in orde. Dat is toch een heel gepraktiseerd als er zo'n tuin van tevoren al in de kop hebt zitten zo en zo moet er gaan weren. Er zit elke dag in de tuin, dus we hebben zoveel ideeën, je hebt zoveel plantjesoorten. Ik zie wat die allemaal aanwezig is, wat ze kunnen gebruiken. Dat is ook altijd toch wel een bepaalde soort hoe ze heel veel vertrouwen in hebben. Stel nou dat ik zal zeggen, ik wil een tuin hebben waar weinig onderhoud uit moet zien. Weet ze niet, want ik heb geen groen vingers, dus ik ben daar niet zo goed in. Ja. We hebben meerdere mogelijkheden in. De aanplanting is ook wel heel belangrijk. Als ze met bodembedekkers gaan werken bijvoorbeeld, met grote vlakken, als ze dan van zo'n eye-catchers erin zetten, kan ze gewoon een hele mooie tuin creëren. Door rustige groepen ook een langs een plantje en dan zo'n mooie heerser erin. Bijvoorbeeld een magnolia of een krantenboom. Ja, dan kan ik tegen altijd één keer per jaar bellen dat ze me even dat ding bieken zwerken. Ja, dat is het beste. Je moet ook werk haaien dan. Zo is het. Zo is dat. Werk hebben is niks, maar werk haaien. Ja. Wat staat nog meer op de wagen? We hebben een taxis hebben bij ons. Van mooie groene taxishaag te gaan zetten bij de mensen. We hebben ook wel beuken geplant. Dat ze ook het afwisselen in crisis. Dat ze het bladverliezers erin hebben. En dat ze ook echt in de tuin kunnen zien wat voor een tijd van het jaar het is. Dat vind ik ook altijd heel belangrijk. En dan hebben we ook een soort bodembedekker. Zoals stenen bijvoorbeeld. Blijft mooi groen in de winter. Je hebt ook een vuur een geel bloemke. En dan gaan we bijvoorbeeld soorten zetten. Een geranium rosanne. Wat daar mooi aan is, dit bloeit in de zomer heel lang door. Dan is dit altijd minder interessant en de magnolia heeft een mooi groen simpel groen blad. Ja. Maar dan krijg je de zomerbloeiers. Dus we moeten toch ook kijken dat we afwisseling in de tuin hebben. Daar gaat het om. Afwisseling in de tuin en in het leven. Jazeker, sowieso. Ja. Maar het is belangrijk dat ze in de tuin kunt zien wat voor seizoen het is. En dat proberen we toch altijd wel in goede banen te leggen. Hij je het goed bier, Diana, dat niet zo wegkomt. Nee, Ton. We schrijven zeker alles op. Garden Service, ik dacht al een hele dure naam. Maar ja, hij ziet me niet al te duur uit. Hij levert goed werk dan. En toch gaat het om, Ja. Maar ja, met goed materiaal, best een half op weken. Ja, dat klopt. Zeker. Ik ga eens even met die mensen met kijken Diana en dan ga ik eens kijken wat die ervan gaan bakken. Ja, prima, ik ben benieuwd dan.
En dan zijn we weer terug. Volgende week. Oh, ze zijn al goed aan de gang geweest, zie je zenig. Ho. Eens even gaan kijken waar die jongens zijn. En vervolgens nemen we Elrieën dan, jongens. Neem maar Elrieën. Ja, ik heb het helemaal verloren, hoe het beeld. Och, de goeie wat. Ja, je hebt het toch gered, hè? Gelukkig maar. Ik heb het gelukkig gevonden, ja. Hier is alleen langer gebeurd, zenig, hè. Ja, hier wordt de beplanting allemaal verwerkt. En nu is het ook wat ik straks al zei. Het verrijking begooien met groenblievendhagen, een mooie beukenhaag erin, wat het blad weer verliest, dat ze dat winterbeeld terug is. En we hebben rekening gooien met de wensen van de mensen. Dat betekent zo dat ook een plaats voor gaat ruimte te houden voor te spelen in ieder geval. Voor het neer te zetten. Dan komt het nog van een tuinhuis waarschijnlijk te staan. En we hebben verschillende onderdelen gebruikt bij bodembedekkers, een paar bomen voor het hoogte erin te krijgen. Omdat de tuinen toch over het algemeen gaat kleiner zijn, en vooral in de nieuwbouwwijken, zijn er ontzettend veel soorten bomen wat nu gebruikt worden, wat minder plaats gebruiken. Bijvoorbeeld zuilvormen, boorvormen, wat zo goed terug in zuil bijvoorbeeld. Dit is dan een rode beuk, Fagus sylvatica Dawick purple. Om ook weer het contrast te krijgen met kleur qua blaad. Niet alleen in de bloemzeuken, maar ook in de blaadvariatie. Ja, want ik zie aan deze kant hebben ze dus bijvoorbeeld die open hek gebruikt, die groen of niet? Ja, inderdaad. Dat is eigenlijk puur voor het winterbeeld. En voor het variatie, dat is ook het diepte krijgen in de tuin. En dan zie je toch dat groen staan, maar dat groeit dan nog helemaal dicht. Dat wordt dus net aangepakt. We zitten nog voor het groeiseizoen, dus dat komt dit jaar nog helemaal goed. Als we daar nog een keer gesnoeid hebben later in het jaar, dan is het nooit een mooie volle haag. Dus dan zijn ze nu bezig met de laatste haag te liggen? Ja, en we gaan hier nog even een paar dingen aanpoten, ja. En dan is de tuin klaar. En het leuke van deze tuin is eigenlijk, we hebben een gedeelte bestrating aangelegd, we hebben het gras aan kunnen liggen, we hebben de beplanting gezet. En dat maakt het toch wel uniek dat ze het gans pleitje compleet kunt maken. Oh, dus ze was eigenlijk begonnen, toen was hij niks aan. Ja. En dan begint ze met het gesprek, ja, hoe we het straks over rijden. Begint ze met het gesprek bij de mensen, wat zijn nog wensen, en dat gaan we dan... Zo goed mogelijk in doen. Ja, zeker. En zo gaan we dat ook bij u doen dan. En als ik me dan ertussendoor bedenk, dan kan dat nog? Dan kan dat nog wel, jazeker. We gaan nu eigenlijk het werken, want we hebben nog geloofd. Ja. Dat is voor het omgeet, goede groente. Ja, klopt ja. Ja, we hebben daar al goede teelaarden in de borders verwerkt. En we doen nu met het aanplantje doen we een deel potrondje bieven voor de goede aanslag tot ze al gelijk voeding hebben en dan kunnen ze zich goed wortelen. En ik zie op vandaag liggen ze ook direct in besproeiing drongeren. Ja, dat is wel het gemakkelijkste. Dan kunnen ze altijd met droge periodes kunnen ze gelijk water geven. En dat is altijd het eerste jaar heel belangrijk. Tot het goed aansluit. Deze plantje, waar zien die voor? Dit is een bodembedekker, dat is een Cotoneaster soort. Een groene groenbliever, heel goed te snoeien. En als je ziet naar de kwaliteit van de planting, dat is al een mooie potgevulde plantje, noemen ze dit dan. De wortel is prima in orde. Dat betekent dat het eigenlijk goed doorgroeit het eerste seizoen al. De voordelen is van het potplantje dat het echt direct het eerste seizoen al resultaat geeft. Zo, je zit gewoon bijna klaar, hè? Ja, inderdaad. Dus even afronden en een paar dingen zuiver maken en dan gaan we naar de volgende. Hè? Oh, dan hoop ik dat ik er weer een keer bij mag zien, want ik vond het helemaal te gek. Ja, zeker leuk. Dat kan, geen enkel probleem. Misschien de volgende keer ook een tuin weer met. Wij weten het. En misschien zijn we nog een keer terug bij Limburg Plant, bij Diana. Ik zal zeggen, tot de volgende week. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.